Nou ja, ik ga je nog niet schrikt even naar links, Johan. Je opstelling is wat oors als oors. Ja, wij zitten alleen maar zelf maken bussen, heel gedrukt bussen. Want we hadden vorige jaar heel vaak naar de achterkant geklappen. En dat wordt gewoon onveilig, wij vinden dit veiliger. Hoeveel van deze creaties steer je? We hadden nou jaren. En ik heb niet zo'n opmerking van dat je alle jaren er 1 of 2 bij doen. Ja, we hadden dit hier 4 bij bouwd. Omdat we maar 4 jaar heen, maar we hadden dit hier alle bussen eruit gegooid. En als ik nog station, want ik zit hier nog in intentie, je bent nog net zo hele volle mensen. Hoeveel mensen komen op zo'n dag hier? Nou, vorige jaar waren er 250, toen we ik mee waren. Maar ja, je hoorde dat ik mee was, dat het al was. Maar ik denk, wij zijn iets van meer dan 4 uur, dan zal iedereen wel komen. En hoe redde het team, wat doet dan de organisatie hier in handen had? We zijn met 4 man, Dovers. En is dat al jaren zo? Nee, we hingen er al wat mee, maar BNP die ben ermee ophouden. Nou, we zijn gewoon maar 44 en hoe liet ze de groep, hoe makkelijker hadden we het vinden, gaan we het zelf in houden. Ja.